Volgens Google moet je bij de Pixel 8 en de Pixel 8 Pro niet kijken naar hoe snel de hardware is, maar naar hoe goed de AI-features zijn. Maar is dat nou een goed verhaal of een slecht excuus? Hoi, ik ben Wout en wat mij betreft neemt Google met de Pixel 8 en de Pixel 8 Pro een behoorlijke gok. Om te beginnen zijn ze duurder dan de modellen van vorig jaar. €150 extra voor de Pixel 8 en maar liefst €200 extra voor de Pixel 8 Pro. En daarnaast kiest Google met zijn nieuwe Tensor G3-SoC er niet voor om de chips van Qualcomm en Apple bij te benen. Al zou je misschien ook gewoon kunnen zeggen dat ze dat niet lukt. Maar Google zegt, specs en benchmarks maken niks uit zolang de gebruikservaring maar goed is. En ze zeggen, die Tensor G3 is helemaal geoptimaliseerd voor onze AI-features en dat heeft de concurrentie niet. Nou moet ik zeggen, deze telefoons zijn in dagelijks gebruik heerlijk snel en vloeiend. Dus ja, in dat opzicht heeft Google wel gelijk. En Google weet als geen ander hoe je Android moet optimaliseren. En de versie van Android die hierop draait is vrij van al die bloatware die je bij sommige andere fabrikanten wel ziet. En, nieuw dit jaar, je krijgt maar liefst 7 jaar software updates. Dus die hele softwareervaring, die is top. En een van de nieuwe features die ik erg fijn vind, is dat de gezichtsontgrendeling nu een zogenaamde Class 3 biometric is. En dat is hetzelfde niveau als de vingerafdrukscanner. Vorig jaar werkte Face Unlock alleen om je telefoon in te komen, maar het was niet veilig genoeg voor bijvoorbeeld je bankieren-app. Maar nu dus wel, net zoals bijvoorbeeld Face ID op een iPhone. Nou, hoe doen ze dat nou met alleen een kleine frontcamera? Je raadt het al, met AI. En meer weten we eigenlijk niet. Ik weet wel dat het in de praktijk dus erg fijn werkt. Het werkt niet in het pikken donker, want er wordt geen infrarood gebruikt. Maar ja, dan heb je nog altijd de optie voor de vingerafdrukscanner. En toch was ik ook best wel onder de indruk dat het 's avonds op de bank met een beetje sfeerlicht nog prima werkte. Ook fijn is dat ze allebei een 120 Hz scherm hebben. De 7 Pro had dat ook al, maar de 7, de kleine, die ging maar tot 90 Hz en nu gaat de kleine tot 120. En die 8 Pro die gaat helemaal terug naar 1 Hz als je statische content op het scherm hebt. En dat is goed nieuws voor het energiegebruik. Nou, de schermen zijn verder ook verbeterd, vooral qua helderheid. Toen ik deze telefoons voor het eerst aanzette, viel me meteen op hoe helder die schermen wel niet kunnen. Met een volledig wit scherm meten we meer dan 1400 nits. En dat heb ik nog nooit eerder gezien op een telefoon. Als we nou testen met een klein beetje wit, dan gaan ze nog hoger. Bijna 1640 voor de 8, bijna 1900 voor de Pro. Maar in die situatie zijn de nieuwste iPhones net nog even wat feller. Maar toch, dit is echt zoiets wat je in de dagelijkse praktijk gaat merken als je die telefoons op een zonnige dag buiten gebruikt. Qua behuizing lijken de Pixel 8 telefoons behoorlijk op die van vorig jaar. Al is de 8 Pro nu mat aan de achterkant in plaats van glanzend. En dat vind ik persoonlijk een stuk mooier en dat hadden ze bij die kleine 8 ook wel mogen doen. Niet dat het trouwens veel uitmaakt, want ik had laatst een poll op de frontpage gezet en meer dan 80% van jullie geeft aan dat je een hoesje gebruikt. Dus de meeste mensen gaan die achterkant helemaal niet zien. Trouwens, bij die Pixel 8 Pro is Google nog geswitcht van een gekromd naar een plat scherm. Ook dat vind ik fijn, zeker omdat een platte screen protector veel goedkoper is en ook veel makkelijker is om aan te brengen. En ook die afgeronde hoekjes ben ik wel van gecharmeerd. En het feit dat die 8 net weer iets kleiner is dan de 7 is toch weer mooi nieuws voor fans van kleine telefoons. Wat je ook met een hoesje wel ziet, dat zijn de camera's. En Google zegt dat dit jaar alle camera's vernieuwd zijn. En dat is een klein beetje spelen met woorden. Het betekent niet dat er allemaal nieuwe camera-sensors worden gebruikt, maar in sommige gevallen gaat het om dezelfde sensor met een nieuwe lens. Soms een nieuwe sensor, dat zijn het allemaal combinaties. Maar uiteindelijk gaat de lichtopbrengst omhoog. Ik heb alle camera specs even op een rijtje voor je gezet. Dus wil je dat weten, pauzeer de video dan nu. Oh ja, en die 8 Pro die heeft naast die camera's hier onder de flitser nog een temperatuursensor. Nou, daar kan ik heel kort over zijn. Dat is een gimmick. Hij kan je lichaamstemperatuur niet meten. En voor het beste resultaat moet je eerst elke keer voordat je iets meet aangeven waar het voorwerp van gemaakt is. En dan moet je elke keer een handmatige meting doen. Het kan niet continu, dus heel snel werkt het ook niet. Nee, sorry Google, hier zat echt niemand op te wachten. Dan de fotokwaliteit van de nieuwe camera's. Overdag is er niet heel erg veel verschil tussen de Pixel 7 en de 8-serie, al lijken de kleuren net ietsje warmer. De nachtfoto's die hebben wel echt een verbetering, die hebben wat meer detail. En dat is ook wel logisch, want er zit een grotere lensopening voor die grote camera. Het verschil wordt groter als we kijken naar de ultra groothoek, want daar heeft de 8 Pro een nieuwe sensor.
En dat zie je al qua fotokwaliteit overdag, maar helemaal als je foto's in het donker gaat maken. Bij de Pixel 8 heeft hij dezelfde sensor, maar die ultragroothoek is wel breder geworden. Dus het effect is wat dramatischer, maar de kwaliteit blijft wel een beetje achter bij zijn grote broer. Qua video heeft Google dit jaar weer een klein stapje gezet. Maar ook dit jaar geldt toch wel voor de beste video. Heel simpel, moet je gewoon een iPhone hebben. En ook de S23 Ultra van Samsung doet het echt gewoon nog steeds beter. Die 8 Pro die doet dit jaar echt zijn naam eer aan, want de camera heeft nu een heuse Pro-modus. Hier heb je zelf controle over sluitertijd en ISO en focus en wipbalans. En het is echt een mooie toevoeging voor wie echt complete controle over zijn foto's wil. En ook kun je nu ook foto's maken met de volle 50 megapixel van de sensor, zonder dat die gebind wordt naar 12 megapixel. Enige jammere, deze feature zit niet op de Pixel 8. Ja, beetje jammer Google. Wat wel op beide telefoons werkt, is de nieuwe Ultra HDR modus. Die camera-app schiet standaard in dat nieuwe Ultra HDR formaat. En dat is eigenlijk gewoon een normale JPEG, met daaraan extra metadata toegevoegd. Dat noemen ze een gain map. En dat betekent dat alle apparaten die JPEGs kunnen tonen prima overweg kunnen met deze foto's. Maar op de pixels wordt die gain map ingelezen en dan zien de foto's er dynamischer uit, omdat de volle helderheid van het scherm wordt gebruikt. Net zo eigenlijk zoals de iPhone dat ook al een paar jaar heeft. Nou, dan dus de AI. Nou, we beginnen bij de Magic Eraser of de magische gum. Daarmee kun je objecten of mensen uit je foto's halen. En volgens Google is die dit jaar verbeterd. En dat klopt ook gewoon. Hij is niet sneller, maar hij levert wel vaak net even een beter resultaat met minder foutjes en artefacten in het beeld. Helemaal nieuw is de feature Best Take, waarbij Google herkent dat je een aantal groepsfoto's hebt genomen met meerdere mensen en je dan de optie geeft om van al die foto's de beste gezichten uit te kiezen. Zodat bijvoorbeeld niemand op de uiteindelijke foto zijn ogen dicht heeft. En dit werkt echt behoorlijk goed, vooral als het gaat om subtiele gezichtsuitdrukkingen. Die functie zit trouwens niet in de camera, maar in Google Foto's en werkt ook met foto's die niet met de Pixel 8 geschoten zijn. Dus je kunt ook helemaal losgaan op je fotoarchief. Ook nieuw is de Magic Editor. Dat is dus de Magic Eraser, die gum, maar dan on steroids. Want hiermee kun je namelijk objecten in foto's uitknippen en verplaatsen en vergroten en verkleinen. Nou, hoe goed dat werkt hangt helemaal af van de foto en hoe groot het object is dat je kiest. Maar als je het subtiel doet, dan gaat het vaak behoorlijk goed. Je kan je wel afvragen of je foto's zo intensief moet willen bewerken. Kijk, smartphonefoto's zijn natuurlijk al jarenlang het resultaat van allerlei algoritmes. Maar hier gaan wat mij betreft wel een grens over. En ik ben eigenlijk ook wel benieuwd naar jullie mening. Moet een foto eigenlijk alleen het moment vastleggen, zoals het echt was? Of mag je daar best flink aan bewerken met AI-tools? Laat het me even weten in de reacties. Google valt hier trouwens wat mij betreft wel een klein beetje door de mand als het op die Tensor G3 aankomt. Want die Magic Editor werkt in de cloud en niet lokaal op je telefoon. Ben je dus ergens op vakantie met slecht internet, ja, dan heb je er weinig aan. En dat geldt ook voor een andere functie, Video Boost, die later dit jaar naar de Pro komt. En daarbij wordt de kwaliteit van je video achteraf in Google's datacenter verbeterd. En Google zegt wel dat die Tensor G3 hier alsnog een belangrijke rol speelt, want er moet extra metadata verzameld worden tijdens het filmen. Maar ja, het voelt vanwege die afhankelijkheid van het internet en het feit dat je moet wachten tot het verwerkt is, toch een beetje als een halfbakken oplossing. En je hebt geen garanties dat die feature over 10 jaar nog werkt, want het draait niet lokaal op je telefoon. De AI-features gaan niet alleen over foto en video, maar ook over geluid. Zo is er nu Audio Magic Eraser, dat achtergrondgeluiden weg kan filteren, en verbeterde spraak naar tekst. Die Audio Eraser doet wat hij belooft. Praat je bijvoorbeeld over muziek heen of is er ander achtergrondgeluid zoals auto's ergens bij een straat, dan maakt de telefoon daar losse sporen van die je dan individueel harder of zachter kunt zetten. Als je nou al het achtergrondgeluid weghaalt, dan wordt je stem wel wat blikkerig, maar het werkt redelijk goed. En bij spraak to tekst valt vooral op dat de telefoon beter om kan gaan met pauzes en kleine ums. En ook wat vaker snapt waar hij een hoofdletter of interpunctie moet zetten. Nou, dan nog even een demootje met de Magic Eraser. Ik probeer nu wat te zeggen in de camera, maar er staat ook een speakerkaart te blazen. Ja, dat hoor je. En we gaan eens even kijken of we dat met de magische gum weg kunnen krijgen. Nou, dan nog even een demootje met de Magic Eraser. Ik probeer nu wat te zeggen in de camera, maar er staat ook een speakerkaart te blazen. Ja, dat hoor je. En we gaan eens even kijken of we dat met de magische gum weg kunnen krijgen. Nog heel even terug naar die Tensor G3. Want een SOC heeft ook invloed op veel andere dingen, waaronder prestaties.
maar ook warmteontwikkeling en accuduur. Die warmteontwikkeling valt gelukkig eigenlijk wel mee en ook throttling is onder controle. Hij throttelt ongeveer vergelijkbaar met een Galaxy S23 Ultra en zelfs minder dan de iPhone 15-serie. En de absolute prestaties van de CPU en GPU zitten een beetje rond het niveau van de Snapdragon 8 Gen 1 Plus. Dus ja, ze lopen in dat opzicht toch echt wel minimaal een jaar achter op de concurrentie. En dan die accuduur. Ja, die is op z'n zacht gezegd gewoon niet zo bijzonder. Die accu's zelf zijn met bijna 4600 en 5000 mAh echt wel groot genoeg, maar er wordt gewoon veel van gevraagd. Die Pixel 8 doet het in onze tests ongeveer net zo goed als de Pixel 7 en die 8 Pro doet het ietsje beter dan de 7 Pro. En in de praktijk, ja, je komt de dag wel prima door. Maar vergelijk ik dat nou met een iPhone 15 of een Galaxy S23 Ultra, ja, dan blijven die pixels echt wel achter. In onze browsingtest gaat de S23 Ultra zo'n 33% langer mee dan de Pixel 8 Pro. De iPhone 15 Pro gaat 21% langer mee en de Pro Max zelfs 43%. Dat zijn dus telefoons waar je in de praktijk met lichtgebruik wel 2 dagen mee kan halen. En kijken we naar accuduur op 4G, dan vallen die pixels nog verder terug. En dat is geen verrassing, want we weten gewoon dat dat 5G-modem wat ze gebruiken, dat komt van Samsung, dat is minder efficiënt dan het Qualcomm-modem in de Galaxies en de iPhones. Kortom, het is in de praktijk niet heel slecht of dramatisch, maar de concurrentie laat gewoon zien dat het echt een stuk beter kan. Eén lichtpuntje, de nieuwe pixels laden een stukje sneller op dan de vorige generatie, maar ja, ik heb toch gewoon liever een accu die langer meegaat. Volgens Google gaat het niet om specs. Het gaat erom wat je ermee doet. Ja, en die Pixel 8 en Pixel 8 Pro doen heel veel goed. Ze hebben een fijne, vloeiende gebruikservaring, goede camera's, ze hebben gezichts- en vingerontgrendeling, ze hebben AI-features, niet allemaal, maar voor een deel zijn die echt wel handig. Ze hebben prachtige schermen en maar liefst 7 jaar software-updates. Maar ook matige accuduur en minder rauwe rekenkracht. En dat merk je soms echt wel, bijvoorbeeld als je gaat gamen. En dat is echt een gevolg van Google's hardwarekeuzes. En dan zijn ze ook nog eens duurder dan de vorige pixels. Dus ik ben het niet helemaal met Google eens. En er is echt wel wat op deze toestellen aan te merken. Maar desondanks haal je met de Pixel 8 en Pixel 8 Pro toestellen in huis die in de praktijk gewoon heel fijn werken en veel dingen heel goed doen.